We zijn aangekomen in chapter 4 van deze geweldige game, Truberbrook. Transdimensional Homesick Blues heet deze chapter. Oh ja, mag ik niet onthouden, nee. We moeten op zoek naar 4 onderdelen van de deeltjesversneller. En we gaan gewoon een beetje rondkijken, denk ik. Hier staan flesjes. A small collection of hydrinos. Hydrinos, ja, dat wou ik zeggen. A couple of self-sealing stem bolts. Inderdaad. Logisch. Ik ook altijd liggen. What's that gooey stuff? Is that your blood? Slijm. My Eeuw. body is disintegrating. Eeuw. What do you mean? It is the effect one has to bear when staying in another dimension for too long. Does it Onpraktisch. hurt? Yes. Het raam, kunnen we daar weer naar buiten kijken. They're Dat is having een a eerdere blast part. out there. Nee. Hier staat ook een flesje, die kunnen we meenemen. An empty jar. Kijk. Kunnen we die coolant in stoppen? Dat vind ik een goede idee. Interphasic coil spanner. Quantum flux regulator. ODN recoupler. Oh, die. Scissors. Scissors. Kunnen we niet apart meenemen. Die radio staat even een smiley op, lijkt het. That's the toolbox I've borrowed from Truda. Die boeken, nee. Nee, hieronder ligt verder ook niks. Nou, we moeten gewoon naar buiten, denk ik. Wat is dat? I don't even know where to begin. Don't worry, you know it in theory. Now, the quantum discriminator emits a coherent Tetrian beam Oh, into yeah. the portal. Projecting a metaphasing trajectory matrix. Precisely. Then the projected Zo, tachyon Hans is een pulses slimme allow us to man. modulate the frequency in such a fashion that... That the portal synchronizes with the exact temporal quantum coordinates. Kijk eens. A rift Okay. in space-time. Exactly. This is sensational. I thought you'd like it. Nou, gaan we naar buiten. Ik weet dat we 4 dingen moeten zoeken. Hé, Trude, die was verdwenen, toch? Nee, haar broer. Oh. Wat is dat voor geluid? Hè? Ja, kind zit hier nog steeds. Helpt verrot vlees ons? Misschien. I've Maar dit is already niet meer made an entry verrot. on Dus er this. zitten geen vliegen meer omheen. Nee. Note to self: the buffet in this guest house isn't. Die soep kunnen we apart pakken. Jus. Wat? Jus hebben we apart gepakt, jus. Heb je nu in je binnenzak? A dim oil painting showing a couple of withering roses in a vase. Some of the varnish is starting to come off. How poetic. Ja, die klok. Ik kan ook niks mee, de kind. Is hier nog wat nieuws te melden? Hi, Lainey. What's cracking? They are showing the Great Twilight Area Celebration Marathon today. 12 hours of bliss in a row. They are having the ever so riveting town fair outside. Wouldn't you like to go out to the real world once in a while? The real world is in there, can't you see? Oké. But there is ice cream and cotton candy waiting outside. I'll think about it. But for now, I need to keep on watching. Oké, dus we moeten die tv's lopen, denk ik. There's a brown tube inside. I could Okay. use it for the quantum discriminator. The kid will be traumatized for her entire life if I just disassemble her only friend. I don't Win. think I can do this. Dus we moeten het kind naar buiten zien te krijgen. Oké. Trude. Oh, die vishanger moeten we nog teruggeven aan haar. I wanted to return your fishing rod. Kijk, hebben we beloofd, hè? Good. Did you get a bite? Kind of. There is a lot going on in this lake, I can tell you, Professor. Just the other day, I caught a red herring this big. So, let me take a look for your pawned item. Ah, there you are. Here's your whistle. Whistle. We hadden dit apparaat gegeven. Well, yes, your whistle. This is not my whistle. Not your whistle? Of course this is your whistle, your whistle. I'm sure I'd recognize this whistle if it were my whistle. I left you something completely different. Right. What was it then? Massage rod. Ja. My massage rod. Your what? Ja. I don't have no massage rod in here. As I said, here is your whistle, Okay. Mr. Tenhouse. De mevrouw. Ja, ja. Thanks.
Maar goed, we hebben wel een fluitje. Altijd goed. Kunnen we het kind met dat fluitje in de buiten lokken? Nee. Nou, laten we even buiten kijken. Vind je dat een goed idee? Mhm. We hebben nog steeds geen menu van de dag. Oké, hier is een poster weggehaald. Oh, die vermiste hond is natuurlijk gevonden. Ja. Lampjes. Nou, eens kijken. Wat heeft deze vrouw ons te vertellen? Mr. Tannhauser? Step right up. Hello. How do you know my name? Ja, dat wil ik gewoon net It's a zeggen. small town. Penelope Hades. My sister Penelope and I run a boat Hades. rental over at the lake. Goeie naam. So, are there any prizes? Our first prize is an all-day boat ride on the Truberbrook. How much for a ticket? One ticket, 50 pfennigs. But I'm afraid all tickets have been sold. Bummer. I'm sorry. Oké, I'll be leaving then. dus we moeten ergens aan tickets komen. Dit is een suikerspinautomaat. Zoek The en mere wat, thought hè? of cotton candy makes me Automaat. shiver. The real thing is just gross. Cheesebude. Out of competition. It's a shooting gallery for kids. Oké, we kunnen niet apart met die verkopers praten. Wel met deze gitarist. Patience, just a moment, pal. Oké, opa. Die kennen we nog. Zijn we matties mee? Baron, Mr. Tannhauser, good to see you. the pleasure is all mine. How is Claus doing? Klaus. He's resting. My Ik zie loyal Noorderlicht Claus. in één keer erboven. Ja. Are you enjoying the festivities? Yes, take a look around. All these lights, the beautiful music. This is my Truberbrook, in all its splendor and glory. Have you ever heard the name Lazarus Tuft? Taft, yes, a real good for nothing. It's not that I don't like strangers, especially if they come as tourists I ken to them. my beautiful Truberbrook, but I was suspicious of this Mr. Taft right from the beginning. If you ask me, you better not mingle with him. Oh, I think I already... Well... I need to be on my way. Oké, Until next deze time, vrouw die Mr. verkoopt Tannhauser. pretzels. Ja. I'll have a cone of roasted almonds, please. A cone of roasted almonds Cone right of away. roasted almonds. There you are, sir. Oké, nou dankjewel. I think I have enough. Dit is een sterke man competitie. Step right up! Step right up! Wanna put Die your man heeft een bronze to the gitaar als test? houten been. Why not? Right, all right. That was, not so bad. Just between the two of us. Not so bad. You could use a little dose of vitamins, don't you think? Always remember, a healthy body equals a healthy mind. Waarom is die man Schots? Ik heb geen idee. A leaden trophy. Like a trophy made out of lead. Nou, deze zeeman met zijn gitaarbeen. Arr. Beautiful here, ain't it? Very. What's a sailor man doing out here in the sticks? Well, I don't like water that much. I'm just so happy Okay. to be here with both of my feet on dry land. Ja, ja. But aren't those stereotypical sailor's clothes you were wearing? So? So you have a fear of water? Thalassophobia. Dat wist ik. It all started when I Geloof was ik. a little boy, back home, on a sweet summer's day. I was swimming in the lake when my Uncle Ulf suddenly cannonballed in. I would always remember these two massive cheeks rapidly closing in. To be honest, it's still haunting me today. I nearly drowned back then. Later I realized that was the day I developed this terrible, terrible fear of everything deeper than a puddle. If I may Oké, ask, daar moeten we why did you waarschijnlijk iets become a mee nog. sailor man if you're so die scared of informatie. water? I asked this myself many times. Well, my mother insisted that it would be best for me to face my fears. So naturally, I became a sailor man. This is so confusing.
Ja. Walk a mile in my shoes. What happened to your leg? Well, that happened on my second job at the piano transportation company. I don't really want to go into details, but thanks to the mercy of a rueful instrument manufacturer, I got me this nice new leg. And due to a timely taken disability insurance, I now may enjoy a quite decent invalidity pension. Far away from the stormy sea. That's a nice story. Or is it a sad story? I can't decide. Oké, I think en I'm hier needed ook alles gezegd. Take care! Hier kunnen we naartoe lopen. Ik heb een achievement gekregen. Voor? Te praten met deze man, denk ik. Oké. Dit tentje is nu open. Is het kastje nu ook open? Oké. Nou, wat verkopen ze hier allemaal bij de... IJsjes. Bootjesvuur is het. Ja, ijsjes zijn het Hansen's inderdaad. ice cream. I used to love it when I was little. Moeten we voor dat meisje natuurlijk aanschaffen. Waar is die verkoopster? Paddleboat rental. 1 hour, 1 Deutschmark. Hades. Paddleboat rental, souvenirs, fishing supplies. Die boom. Een fluitje in de boom gebruiken. Dan. Het is een lokfluit. Wat? Het is een lokfluit. Oké, bijzonder. En nu? Voeren? Deze we opnemen. Beverly, it is widely known that corvidae are quite sociable and intelligent beings. I recently became acquainted with no less than a swarm of these impressive singing birds. Sometimes, I wish I could be like them. If I could just fly south with them. I wonder if they would accept me as one of their own. Hij heeft een bijzondere gedachten, die man. Ja. Over here, little birdies. En dan? Ja, waar gaat dit heen, joh? Ja. Whoops. I must have overfed them. That's a ticket for the raffle. No. This must be my lucky day. Waar komt die ticket nou vandaan dan? Is je uit die boom gevallen? Ik heb geen idee. Hier kunnen we ook niks mee, die bestijden niet. Nee. We gaan nu die raffle ticket gebruiken, denk ik. Hier kunnen we niks. Nee, we gaan de raffle ticket gebruiken. Hey. Step right up. Every ticket's a winner. No blanks, guaranteed. Our first prize is an all-day boat ride on the Truberbrook. Oké, iedereen is weg. Ik heb een ticket. Goed doen. See? I found a ticket. Now look at that. You're a lucky fella. Now let's see what fortune has in store for you. Are you ready? This is your prize. A can of cat food. Generously provided by the Truberbrook Advertisers Association. Oh my. A can of cat food? I guess. Well, enjoy. Wat gaan we doen met een can of cat food? Ik denk een kat voeren. Welke kat? Ja, ik heb geen idee. Een nader te definiëren kat. We zijn hierboven nog niet geweest. Klopt. Can of cat food. Oh eens. Wat is dit? Een uitlaatpijp. Oh nee, dat is de verrekijker. Ik dacht dat het ding op die kast lag. Dit hoort hierbij. I'm not going to use this thing again. Nee, inderdaad, die kabels ook niet. Nou, kijk wat deze vrouw ons te melden heeft. Nice evening for a walk, isn't it? Eerie. There's something in the air. Can you smell it? Spruces. Spruces, firs, pines. Weet je wat spruces zijn? Telling conifers nee. apart. Nou, hij zegt het nu.
Where spruces prickle, Een spruce en spark. first just tickle. Een boom. Fir? That's dat is- Tanne in German. Just like my name. Never thought about it. Why? What's your name? Tannhauser. We'd pronounce it Tannhäuser with an umlaut. German roots? Yes, my grandpa. Oké, dat was het. Dit kastje. Is ook dicht waarschijnlijk. Locked. Kunnen we niet die hexagon? Kunnen we op klikken? Oh, dan kunnen we een recording van maken. Oké. I noticed a marking on one of the rocks. A hexagon. It's the logo of the Millennium Cooperative. Stond hij weer in chapter 1 ook al? Even terugkijken. If I return to the portal empty-handed, no, not an option. Nee, dat snap ik. Beverly, I have made an astounding discovery. As it turns out, the town's only phone booth leads to some sort of secret passageway. It leads right into the Millennium Cooperative's control center. Nou, hier lijkt verder niks te zijn. Dus wat gaan we doen met kattenvoer? Kunnen we dat meisje nog lokken met kattenvoer? Ik heb geen katten gezien, dus dat, We moeten dat meisje naar buiten zien te krijgen. Met She's mooie back in woorden. her parallel universe. We kunnen ook niet met haar praten. Moet iets met de tv. There's a brown tube inside the key. I don't think. ja. Nee, dat kan niet. Die deur die is gesloten. Locked. Kunnen we kattenvoer in de soep doen? Nee. We hebben nog soep bij ons. Dat klopt. Maar daar kunnen we niks mee. Sleutels, hengels. Hier kunnen we niks aan klikken. Alleen Trude. Is er nog wat nieuws? Trude. Truda? So, Professor, did you take a look-see around the area? Zeker. You could definitely look. say so. You may call off the police. How come? I've got my notes back. But the inspector is already on his way. Then just call him off in person if he's early. As you wish. Oké. I would like to ask you something. Oh yes, of course. Does the name Lazarus Taft ring a bell with you? Haft. Oh yes, indeed. Doppelkopf player. If you ask me, he's a sham. Ripped my Doppelkopf guests player. off to the last penny. Shady type. You better not get involved with him. Oh, I think I already... Dat zegt iedereen. Ah, Dat never we mind. ons niet moeten bemoeien met... Would you mind looking for my real deposit? Come again? My massage rod. Your what? Never mind. Oké, dat is geen... Laat het niet los. Make yourself at home, Mr. Tannhauser. Dan moeten we naar buiten. En het enige wat hier onbeheerst staat, is deze machine. Ja. Maar er kan geen kattenvoer. The mere thought of cotton candy. Nee. Die gitarist, die was niet klaar. Die man. Oh, daar kunnen we misschien zijn kat weer mee lokken. Baron? Oh ja, die heeft wel een kat. Good to see you. Niet eens aan The gedacht. pleasure is all mine. Hey, I saw you at the raffle. Kunnen we dat nu ook tegen iedereen zeggen? I saw you at the raffle, right? Dan Did kunnen we you ons win kattenvoer ruilen voor zijn I prijs. won a pair of hiking boots. Take a look at me. How am I supposed to wander ruilen. anywhere? You, on the other hand, Mr. Tannhauser, Kijk, you look en like hij heeft the iets aan type to kattenvoer. be struck by wanderlust once in a while. Oh, auf dem gelben Wagen sitz ich beim Schwager vorn. Ja, so war das. What about you? Did you have any luck with your ticket? I won this. Excuse me, is that cat food by any chance? I am asking on behalf of Klaus. Kijk, He loves Klaus. cat food. Would you mind making a trade? Dan heb ik wel een idee. What do you have in mind?
You leave this delicious can of cat food to Claus and me, and in return, I give you this new pair of hiking boots, size 13. What do you think? Ja, geweldig idee. Sounds like a perfect deal. Oh. So let's make it so. It will be to your benefit. Nou, die zeeman die kan lazen gebruiken. En dan krijgen we Ja. die gitaar, die kan die gitarist gebruiken. Nee, hij heeft geen schoenen aan. Misschien kan hij lazen gebruiken. Hij heeft ook geen schoenen aan. De zeeman eerst maar. Arr. Ar. I saw you at the raffle, right? Did you win? Arr. Just this voucher for a boat trip. Man, I hate water. You? A pair of hiking boots, but they are too large for me. Misschien wil hij ruilen. About the raffle, did you win? Nou, dan zegt hij weer hetzelfde. A pair of hiking... Ik denk het niet. Nee. I think I'm needed elsewhere. Take care. Wie hebben we nog meer bij die raffle gezien? Hem ook? I just need a moment to reach operational temperature. Wat? Kunnen we niet mee praten? Hebben we haar gezien met de raffle? I think I have enough. Nee. Nee. Hebben we hem gezien? Nee, daar kunnen we ook niks mee. Kunnen we nog een keer deelnemen aan het spel? Nee, dan kunnen we praten met hem als we een ding Step right, deelnemen. mister! Is there a prize to be won? Course. The winner of the night gets a trophy. Oh, okay. Consider me sold. Ik moet eerst aan meer kracht komen. Right. That was, not so bad. Just between the two of us. You could use a little dose of vitamins, don't you think? Always remember, a healthy body equals a healthy mind. Misschien is de verkoopster terug. Nee. Hiking boots. Ging die vrouw op die berg? Fluitje met de boom. Oh, dat zou kunnen. Ja. Kan ik weer die vogels roepen? Ja. Daar kan ik dan verder niks mee. Die vogels zitten er. Nee, die worden er niet warm of koud van nu. Maar nu die vogels hier zitten, kan ik die vrouw vertellen dat die vogels die tent gaan overnemen. Die verkoopster. Oké, makes sense. En dan denkt zij, kut, ik moet hier weg. Every ticket's a winner. No blanks, guaranteed. Nee. I'll be leaving then. Oké. Hiking boots voor een mevrouw op de berg, zeg jij. Ja? Goed idee. Denk ik. Ja, ze loopt op een sok. Ik zie het. These things on the ground. We call them fir cones. As a They're matter not. of fact, though, they're actually spruce cones. Did you know that? What do you mean, actually? Well, fir cones come to pieces when they fall off the trees. Spruce cones stay intact. Some things, you have to see them. Een wijze vrouw wel, hoor. You're from around these parts? No, just visiting. Getting accustomed to it, I guess. Me neither. I come here for the beautiful view. Ik kan... Smoke? No thanks, I quit. The climate makes me feel a lot better. Ze zegt nog steeds andere dingen. Misschien komt daar nog wat uit dan. So what are you doing up here, all on your own? Fed up with all the hurly-burly down there? I just like traveling. Kijk, hiking. Daar gaan we. Always on the road, hiking and all that. I saw you down there at the raffle. Yes, I tried my luck. Did you win? Just a snuff box. Such a letdown. I've sworn off the devil's dealings. Snuffbox. You? I'm in possession of a pair of hiking boots. Would you trade with me by chance? Kijk. Your hiking boots in exchange for my snuff tobacco. Fair enough. Wie heeft er iets aan thank tabak? you. How nice. And they're a perfect fit too.
So you're taking a break? Oh, I lost my hiking boots. They just slipped over the railing. And now they're Die hebben gone. we jou net gegeven, jongen. If you ask me, we are really all in the same vast backyard. All this madness. Looking for some kind of meaning. Anything at all. Sounds a bit like you're going through a life crisis. Oh no. Quite the opposite is true. I gained insight. That's what I did. Insight. Exactly. That's it. What about the locals? Do you know them? Most of them. I'm actually visiting this place every year. Why? You know a man called Lazarus Tuft? Yes, I do. Fascinating man. Iedereen He kent hem. absolutely crushed me at Doppelkopf once. No one knows for sure where he came from and what he's doing here. Legend says he bought the old mansion in the woods off of his Doppelkopf millions. He rarely ever visits town. Hardly surprising the way folks keep talking around here. Anyway, let them talk. That's my position. Okay. I've got to go. Okay. Have a nice evening. Thanks Aparte again. verhaal. You're welcome. Finally I can make off again. Een sterke I can hear the rechterarm. call of the wild. Ze gaat er vandoor. Farewell. Ja, ze gaat het Farewell. gewicht achterlaten. En dan zijn wij sterker. No. Kijk, we gaan hier weglopen. En dan lopen we terug. En dan is zij weg. En het gewicht ligt er. Let op. Oh! Oh! Ik had het toch half goed. Ik vond het wel een goede theorie. Ik had het half goed. Serieus. Ja. Maar waar is ze heen? Konden we hier nog in kijken in het ding? I have to insert a coin first. Oh ja, maar die heb ik in de plomp gegooid, daar beneden in die grot. Ja. I'm not going to use this thing again. Oh, ik dacht echt dat dit het was. Die vrouw is weg. Dat gewicht hebben we nodig om sterk te worden. Ik dacht echt, ik heb hier de ingeving van de week. Van de week nog wel. Wat hadden we net gekregen? Die snuffbox. Mhm. En wie is een roker? Die zeeman is de enige met die we kunnen praten, individueel. Kijk hier, tabak. About the raffle, did you win? Arr, just this voucher for a boat trip. Man, I hate water. You? I won this. Is that snuff tobacco? Kijk, hey. Oh man, I love snuff tobacco. Would you like to make a deal? What do you have in mind? Would you like to have the voucher in exchange? You know, the one for the boat trip on that lovely lake. Joepie. That's what I got at the raffle tonight. That's from the local boat rental. Yes. Do you want it? Okay, let's make it so. All right. Deal. Oké. Maar kunnen we daar dan nu heen? Dat denk ik wel. Oh, nou is die vrouw er in één keer. Kijk, er staat ook een eekhoorn. Kijk. En er staan allemaal items in één keer buiten. Hier staat een kapotte boot lijkt. Praten. Hey, sweetheart. Sweetheart. Good evening. How much for the swimming animals? Oh, just pick one. The season is over, and I have a gut feeling dinosaurs will be out of fashion next year anyway. My bet is on... Next season. Dolphins en unicorn. Extraterrestrials. Oh, sorry. Maybe, Sorry, yeah. ik zag een timer lopen links. Ik was in paniek. Rustig. Zag je dat? How much for the swimming animals? The season is over. Nou, kunnen die nog eens zeggen. I won this voucher in the raffle. I know. How can you know? Yeah, my sister told me. She's hosting the raffle snel booth het nieuws. tonight. Huh? Who would have thought? En nu? Ik heb geen idee. Moet ik nu gewoon die boot inlopen? Dit ding stop ik Ziet even er in niet mijn uit als een heel goed idee. Ja.
Top, ja, dat denk maar even in je broek. It doesn't look all too seaworthy. There's a leak in the bow, and the paddle wheel seems to be missing. We hebben geen spullen, dus we gaan het even tegen die vrouw zeggen. Dat dat zo is. Hey, sweetheart. Good evening. Bij de klacht. About the paddleboat over there? It doesn't seem particularly seaworthy. Why? What's wrong with it? I think it has a leak. I The think paddle so wheel too. isn't in good condition either, if you ask me. Oh my. You see, I'm afraid it's the last of its kind. Its friends are already lined up at the dry dock. Do you think you could help me fix it? Tuurlijk. I can't really leave my post right now. Ja, yes. I'll have a look at it. We hebben jus Ja, om het lek te stoppen. Sowieso. Jus. Ja. This should fix the leak. Kijk, jus. It's much too cold Oh, to wat go for a handig. swim right now. Ja. It's much too. Ja. It Vond doesn't een look goed all idee. too seaworthy. Oké, I we hebben already dus fixed iets the anders leak. nodig. But it has no paddle wheel. Paddle wheel. Moeten we dat dan ook weer apart gaan aangeven? We hebben net de leak aangegeven. Sorry about the pedal, but you were really looking Ja. To be honest, yeah, I was. I'm gonna write you a voucher for a whole weekend during the next season, okay? But I don't even know if I'll ever return. I'll be leaving then. Waar is die voucher? Ik wil een voucher. Ja, oké, nu heb ik die visding. Dat is misschien wat voor het kindje. Die wil misschien wel spelen met een dinosaurus. Denk je niet? She's back in her parallel universe. De dinosaurus. Wat kunnen we daarmee doen? De Trudy. Weer aan iemand anders te sluiten. Truda? I would like to ask you something. Oh yes, of course. Nee, dit is allemaal oude informatie. Een dinosaur floaty. Daar kan ik ook niet meer op klikken. Schiettent. Kon ik daar nog wat meenemen? Nee. Out of competition. It's a shooting gallery for kids. Kan ik dit ding niet saboteren op de een of andere manier? Nee. Die emmer hangt daar nog. Hey. Ik kan een fluitje die emmer, dan komen al die vogels in die emmer. Is dat een idee? Ja. De vogels worden zo geëlectrocuteerd. Nee. I think I have enough. Ik heb toch niet meer? Nee. Oké, maar die vogels staan hier niet voor niks. Als ik nu op die bel sla, raken dan die vogels in paniek? Misschien. Step right up! Step right up! Mister! Wanna test your strength again? Ja. Why not? Misschien dat die vogels aan de paniek raken. Nee. Right, all right. That was, not so bad. Just between the two of us. You could use a little dose of vitamins, don't you think? Always remember, a healthy body equals a healthy mind. Die vogels, ze moeten er wel mee. Ja. Kunnen we ook niet daar naartoe fluiten? Hier, nee. Heeft die Sailor nog wat te vertellen over vogels? Arr. I think I'm... Het feit dat we die vogels hier überhaupt naartoe kunnen halen, dat zou toch wel wat moeten zeggen. Denk ik. En dat is vast ergens voor nodig, ja. Misschien heeft de opa wijze informatie. Baron? Mr. Tannhauser, good to see you. The pleasure is all mine. Nee. I need to be on my... I'm Deze man nog wat te melden? Ook niet, hè?
Nee. Patience, just a moment. I just need a moment to reach operational temperature. Patience. Nee. Daar kunnen we ook vogels naartoe laten fluiten. Naar Lichtspielhaus Mobius Palace. Hier dan ook? Oh, hé, daar is iets. En daar kunnen vogels naartoe. Zie je dat? Ja. Dan zijn ze bij je raam. Oh. Hey, get lost your wet blankets. De tv is uitgevallen. Het was de antenne. Lekker. Ja. Haha. Ze is weg. There's a brown tube inside. I could use it for the quantum discriminator. I can't open it without the right tool. No, we moeten die tools halen die op de slaapkamer liggen. Ja. Die kan ik niet oppakken. Maar die zijn daar wel ergens. Goeie muziek weer. Hier lag ik tools op de grond. Die kunnen we ook niet oprapen. Hier ligt nog een blad, dat is iets aparts. It's an excerpt of the Tonklin diary. Oké. Die kent het niet. The right tools. Misschien heeft hij nog wat wijsheden. How are you holding up? Don't worry about it. You don't look so good. Sorry I said that. No, it's cool, really. I get that a lot. So what do we do now? First, we have to construct a quad. Second, third. Daar ligt niks. A hyperlogic coupler. An ectoplasm interference oscillator. Okay. A cosmic slipstream capacitator. They're having a blast out there. Boek kunnen we niks mee. Dat is het gastenboek. Schematic. Oh. Dan kun je zien wat je al hebt. Which is niks. I'm aware of that. Want wat we hebben is die floaty, een lege fles, een pickaxe hebben we nog blijkbaar. Ja. En een fluitje. Kastjes kunnen niet open. It's the orgone collector. Nee, hier is niks. Ik kan haar vragen waar de kind is gebleven. Truda? Hello, Professor. I would like to... Oh, yes. Nee. Nee. Make your... Maar misschien is ze gaan party hier buiten. Is dat logisch? Ja. Boven kijken eerst, anders moeten we straks weer terug. Nee. Misschien is ze bij het water en kunnen we haar die floatie geven. Nee. Die eekhoorn, die kunnen we niet aanklikken. Kijk waar die heen gaat. Aparte eekhoorn. Nee, ik kan hierheen. Echt? Hey. Oh, yo. Keep out. Packets and groceries delivery. Whistle 2 times, leave delivery on doormat and exit the area. No advertisements. Oké. Wat is dit dan voor troep? I see an environmental disaster of at least medium proportions. Whistle 2 times. Eerst even recording maken. Beverly, my image of this innocent place has been tainted. I found a trash dump right in the middle of these woods, probably long established by the locals. The question arises, who would sink so low?
Kom naar die vogels. Gaan hier de shit opruimen, die vogels? Whistle 2 times. Nee, er lijkt hier niks. Die boom kan ik nog apart aanklikken. Kan ik tegen praten. Wat? Ballad of Heinz en Trude. Symfonie nummer 1. Ode to Klaus. Truberbrook. Ode to Klaus, ja. Wajo. Klaus is die eekhoorn? Of een vriend van die eekhoorn? Ik weet het niet. Kijk hem klimmen. Oh. Kijk hem klimmen. Wat een man. Kijk eens. Wat ligt hier? Een zak? Een krant. Oké. Papers, please. Achievement. De 2 peren hangen daar, die had ik waarschijnlijk nog kunnen pakken. Hier is een man met een tinfoil hat op zijn hoofd. Gotcha! This is private property, and you're obviously on my turf. This time, boy, you've chosen the wrong neighborhood. We zijn niet zwaar met zijn huis. Gaat u weer. I see no reason for violence. Didn't you read the sign? Are you referring to the keep out sign or the one that says no trespassing? Very funny. You're one of them. I know. Confess. One of them? Oh What no, is Daisy? not again. Okay, I'll tell you once and for all, I'm not an alien. I don't care what you believe. A what? An alien? Now you think you've been clever, don't you? No, sir. And just in case you want me to take part in any tests, let me tell you. You government guys are getting more Government and more guys? annoying. Wait, government guys? I already told you guys last time. Not on my watch. Name and rank soldier. You're with the CIA, BND, HVA, FBI, NSA. Spit it out. Parks and Recreation Department. Lekker jongen. Name's Tannhauser. I'm a quantum physicist on vacation. Liar! That's ridiculous. You better tell me the truth, or else say something. Nice hat. Nice hat. Okay, I guess you're right. The quality of your eyes doesn't imply a higher intelligence at work. Quite the opposite, in fact. So, what are you doing here anyway? The truth this time, the whole story. Well, it all began a few weeks ago when I Oh, got wat this gaat hij echt hele notification leven that I won a trip to vertellen? Europe. I was stunned, but Aunt Lottie gave her blessings. A prize like this should not be forfeited, she said. I might even be able to discover some distant relatives. Also that I deserved a break. She only wished for me to return safe and sound. And so after Lottie. a brief visit to Berlin, I began my journey. And that's how I ended up here. Interesting story. I mean, it's ridiculous, but I'm inclined to believe you. Now, about the part with the Millennium Cooperative. I always had the impression that something wasn't quite right with them. Well then, bye. Maar gooi de Feel sigaret nog free niet. to visit me anytime. We can go into all the details. Name's Lessing, by the way. Lessing. Lessing. Even moet ik de koelkast lezen. Even de koelkast. Shopping list. Rations, canned meals, tinfoil, magazines. Tinfoil, magazines. Koelkast zelf. I'd rather not sniff around. De Self-defense. sleutel in. Die apart aanklikken? Nee. Is dit voor apparaat? No way. Brass is my kryptonite. And contact allergies are nothing to joke about. Maar wat is It's het? a Oh, dit is base een to- trompet. Ja, Ja.
detailed blueprints for a bunker layout. Odd. Odd. The landscape vaguely reminds me of home. Kunnen we daar nog heen? Nee, die eekhoorn. What's with your squirrel? That's Drowsy. He's me friend. Sleepy fella. He's me friend. Sleepy fella. This windmill provides electricity to the treehouse. Autonomous and sustainable. Hadden wij niet electricity nodig? Mhm. Oh, we nemen gewoon het hele ding mee. Lekker. Special Agent Hans Tannhauser. I'm with the FBI. Very funny. Ever heard the term Saturn portal? Of course. In theory, the Saturn portal describes a Kijk, kind of die gekken die interdimensional weten opening. veel. A gate to the stars, like a crossroads or a junction in space-time. That sounds familiar. What do you know about the Millennium Cooperative? I know they're a bunch of powerful people. A secret society, like the Freemasons or the Illuminati. They're directing from the shadows, globally, playing governments like puppets on strings. They surely build something fishy up there in the mountains. I always knew it. Crikey, you must have been down the deepest depths of the rabbit hole. Of course I have. If you look at the ancient Sumerian and Babylonian writings, you will see a pattern emerge that... Ah! You hear that hum? Stop it! Make it stop! Stop, stop, stop! It's them! They try to slowly drive me insane with their atomic radiation. Atomic radiation. So why are you living out here on your own? The government obviously believes that I'm a threat. So they declare me insane and put me in the sanitarium. Back in the days when it used to be a real sanitarium. Before the cooperative took over, when things went down the drain, I realized that people like me have no place in a society like this. People like me have to disappear, go undercover. We have to resist until our day comes. Ik denk trouwens dat dit zonneding dat we hebben opgepakt wel een goed pedalwiel is voor die boot. Ja? That sure sounds a lot like science fiction to me. Well, it's all arcane theoretical physics, blending modern science with occult magic. They are trying to establish a connection to the southern pole of Saturn using Birkeland currents. Birkeland currents, ever heard of that? They flow through the Earth's magnetosphere out into the cosmos in form of an electric plasma stream, a twisted helix, a conduit right up to Saturn to free the entities trapped in there. If you look at the northern pole of Saturn, Deze man you will heeft een recognize bijzonder that idee. shape. Ja. Hexagon. I think I've heard enough. Nice talking to you. Feel free to visit me anytime. We can go into all the details. Lijkt me op dit moment niet nodig. Ik heb wel een achievement ervoor gekregen voor met die man praten. Dat mag ook wel. Kijken of we die 2 peren nog kunnen meenemen. Kijk. These fruits are mine to pick up. Ja. Ik weet nooit wanneer je peren. Ja, ik weet wanneer ik peren nodig heb. Oh. Die man bij die strongman die zei je moet fruit eten. Ja. Mooi dit. Wat is mooi? Nee, niks. Nee, zeg maar. Nee, je weet heel goed wat mooi is. Oké. Pedalwieltje? Kijk eens. This should suffice for a paddle wheel. Oh, lekker man. Vaar? Floaty? It's much too cold to go for a swim right now. Ahoy. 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 Oh, ja. Nou. Op de boot. Oh, hey, een laars. The woods surrounding Truberbrook emanate a dreary sense of blandness. I've rarely ever been engulfed in a more terrifying, dreadful environment. Weer zo'n raar kastje. Not to mention there is a green glow. En die paddenstoel is ook iets mee. Interesting. Op de krant. En een groen licht rechts in die bomen.
Laten we bij het lijk beginnen. Ik ga links beginnen. Van links Oké. uit. Ja, ja. No trespassing. Sensational discovery. Signed, the Paleontological Society of Truberbrook. Dinosaurusbotten. Ja. Kunnen we ook weer die vogels naartoe laten komen? Beverly, I now stand right in front of the legendary Truberbrook specimen. This close, I find it all the less surprising people here have cultivated the myth of a sea monster. Oké. Dan krijg je ook een achievement voor. Die laarzen kan ik meenemen, denk ik. He won't be needing these anymore. They did their job. Or did they? 2, 6. Let's see if he had anything on him. Only if it helps to clear his identity, of course. Tuurlijk. An old rusty key. Nee, een sleuteltje. Dan kunnen we al die vage kastjes I weer took a openen. paddleboat and ventured forth towards the final frontier of this Denk je niet? region, a forlorn swamp of ancient origin. On my way, I came across the mortal shell of a lost wanderer. Whether he was led astray by a wisp or fell victim to this region's mythical beast, the hook elf, remains a mystery to be disentangled. I can only hope to be spared of such misfortune. Excuse me, sir. Excuse me, sir. Nou, kijk of hier de sleutel op past. Nee, ik kan er niks mee. Rode kies, een vreemd licht. Locked. Die paddenstoelen. I can't reach them from here. Oké. Vreemde sfeer, licht achter. Hier rechts is niks. Oh, I'm not feeling too well. Maar ik kan er niks mee. Something's glowing green. Bijzonder. Ja, we kunnen hier niks mee. Hier moeten we later terugkomen, denk ik. Denk ik ook. We kunnen nu wel fruit eten. Like en comment als je ook ik graag geef licht. Wow. Waar kunnen we iets met licht geven? Ik heb geen idee. Deze man had light nodig. I just need a moment to reach Oh, temperature, The mere thought of cotton candy. Nee. Wij geven licht. Hier, ik wil fruit eten. Kan niet. Ik kan niet fruit eten. Ik kan die vogels erbij halen. Ziet hij dat ik licht geef? Arr. Nee. I think I'm need. Of ben ik nu sterker doordat ik dit spul heb? Wie weet. Step right up, mister! Why not? Je moet fruit eten, ik heb fruit. Nee, we zijn niet sterker geworden. Right, alright. That was, not so bad. Just between the two of us. You could use a little dose of vitamins, don't you think? Ja. Dat heb ik. Always remember, a healthy body equals a healthy mind. Misschien heeft die bootverhuurmevrouw nog wel iets te zeggen over het feit wat er aan de overkant is. Dat denk ik Ja, niet. en waarom je licht geeft. Ja. You fixed the boat. How can I ever thank you? En we hebben een rusty key gevonden ook No, nog, no, hè? I insist. Ja. Please take this as a symbol Oh, we of my krijgen iets. Misschien past die op die deur. We krijgen iets. This postcard will help me find my way around. Dit is letterlijk het beginplaatje. Ja. Thanks. Op die deur. Oh, in de, ja. Ja. Oh, in de ja. Fast travel map. Oh, dat is handig. Ik weet niet eens wat het allemaal is. Kouwebaan, dus een kerkhof lijkt het. De dorp. Kijk, als het erop Oh, dat is die shit. Oh ja, dat is hier. Dat is een kerkhof blijkbaar. Ja. Dit is op de berg, denk ik dan.
Ja. Wat is dit dan? Sanatorium? Kunnen we daar heen? Misschien? Weet ik niet. Ja. Home is where the heart is. Zeker wel. Oké. Wij zijn slim. Maar hier is En we geven licht. niks op zich. We kunnen naar boven nog I'm not steeds. so sure about that. Omdat wij licht geven, is dat relevant? Dat weet ik niet. Weet ik veel. Het is ergens relevant voor. Een beetje als een zombie die trap oploopt. Ik denk. Die ding is weg. De barbecue. Ja, ik zie het. Ligt daar iets? Nee. I'm not in the mood for a snack right Ja. now. Nee. Nee, hier kunnen we niks nieuws. Maar we weten nu dat we erheen kunnen. Ja. Misschien is dat later nog relevant. Kunnen we onze cel ook nog in? Niet via boven, die ladder is weggehaald. No way I'm ever going back in there. Ja, die man is weg. Kluis is dicht. Nee. Oké, dat is sanitarium. Dit is pier. Oké, dat is hier. Ja, oké. Ik begrijp het nu. En wat is dan dit? Op de berg. Of is het die mine? Het is best bijzonder. Want dit is ver weg. Het is helemaal aan de andere kant. Oh, dat is bij de boom. die Hey, daar is hiker mijn staat vrouw hier. weer. Look who we've got here. I see you're making good use of those boots. These boots are made for walking. Thanks again. My pleasure. You're looking a bit pale, if I may say so. Here, have one of these. Hey, we They krijgen weer always iets. work for me. Vitamin pills? Hey, vitaminepillen en fruit hebben we They nu. get the juices flowing and make you look gorgeous. All based on herbal essences. Dat is Thanks. voor die sterke man. I have to be going. See you later. Hey, en we geven geen licht meer. Aan de stad. Sterke man, ik wil vitaminepillen eten. Kijk, dat kan nu. Hup. Step right up. En dan gaan we naar streepje 4 waarschijnlijk. En dan moeten we die peer eten. Dus we komen streepje 5. Why not? Denk ik, hè? Oh, 5 in één keer. Lekker. Wow, not too bad. Not too bad at all. I think we have a new champion. Congratulations. Here, this is your prize. A leaden trophy. Like a trophy made out of lead. This one's a real beauty. Thanks. Oké, een trofee van lood. Kijken of die sleutel past in die deur. De ingeving van Marjolein. Gebruik rustig key. Perfect fit. Lekker man. Maar die dode man, die al een tijdje dood was, had dus de sleutel van deze ding. En dit was die broer van haar. Dat denk ik, ja. Beverly, I have unearthed the gate to a sealed crypt, the cellar of this lodge. My descent begins. This is what Professor Lidenbrock must have felt when he climbed down the Snæfellsjökull. Dat is een vulkaan, hè? I can hardly see a thing. Ik kan hardly see a thing, dat merk ik. Ik kan ook nergens op klikken, behalve op de uitgang. Ik kan hier letterlijk niks. Misschien moeten we tegen Trude zeggen dat de deur open is. Oh, nee, ik weet het al. Ik weet het al. I'll be... Make your... Jij ook? Nee. Ik laat jou even nadenken. Ja? Ja. Something's glowing green.
Hé, ik geef geen licht. Hm, Waarom niet? lukt niet. Something's glowing green. Oh, daar ging mijn plan. Dat was een goed plan. Locked. Ik dacht, ik moet zelf Ja, licht ik geven. dacht het ook. Hoe deden we dat de eerste keer dan? Ik heb geen idee. Gewoon door er te staan, toch? Something's glowing green. Ja. Moeten we die vogels erbij halen? Oh, ik dacht echt, ik heb het bedacht. Nu hebben we ook hier 2 vogels. Nee, die doen verder toch niks. Nee, dat is het niet. Dat is wel een Waarom beetje stopten we met groen zijn? omdat we die vitaminepillen hadden ingenomen. Dus die vrouw hier weer weg. Oké. Misschien kan die man ons iets vertellen over het groen zijn. Ik kan niet meer naar boven. Dat is jammer zeg. Want we hebben ook nog die peer. Ja. Special Agent Hans Tannhauser. I'm with the FBI. Very funny. Nee, dus niks nieuws. I think I've heard enough. Nice talking to you. Feel free to visit. Daar kunnen we niks mee. Hier wel die lamp kunnen we nog aanklikken. This light bulb is wind powered. 100% clean energy. Dat is ook alles wind powered. Dan hebben we niet die bak, nee, die koelkast. Die lamp kunnen we niet meenemen. Nee. Helaas. Hebben we ergens No anders nog way. lampen? Brass is my kryptonite. Wat hebben we nog? Lampen ergens anders gezien die we kunnen meenemen? Niet dat ik weet. Dan kunnen we wel even rondkijken. Nou, we moeten wel een lichtbron vinden. Ja. Want een lichtbron. In die sanitarium zit zo'n X-ray lamp. Daar levert ons niks op. Hier volgen we ook niet. Nee. En wat? We hebben nog peren. Wat hebben we nog meer? Vitaminepillen, laarzen. Nog iemand die laarzen nodig heeft? Wacht, misschien kunnen we met die laarzen naar die paddenstoelen lopen. Oh ja. I can't reach them from here. Nee, we kunnen niet de laarzen selecteren. Oké, dat kan dus ook niet.
Nee. Misschien is het Laarzen, wel... een appel. Eet een paddenstoel en wordt groen. Ja. We hebben die beker, een loden beker. Lijk, wat kunnen we daar nog mee? Nee, alleen maar opnemen. Die vogelsroep, daar hebben we ook niks aan. Die boot. It's much too cold. Nee. Floaty, een lode die beker. floaty. Heeft zij nog iets te melden? Hey, sweetheart. Good evening. Goodbye. I'll be leaving. Nee, daar kunnen we niks mee. De kaart kunnen we niks mee. Het kastje kunnen we niet open krijgen. Hij heeft nu nog wat te melden. We hebben nu alles hier gedaan. Patience. Nee. Hier kunnen we niet meer mee praten. Die schiettent, waarom konden we dat niet doen? Omdat het voor kinderen was. Omdat het kind is verdwenen. Ja, maar we weten niet waarheen. De right tool, hebben we niet. De klok, kunnen we niks mee. Het buffet, kunnen we alleen opnemen. Pakken. I don't want to take this with me. Nee, belongs in de trash. Misschien wil die man een peer. We kunnen even praten met die man, verder niks. Geen meeneembare lampen? Nee. We hebben niks te meenemen. Oh, die oes van hem. Ew. How are you holding up? Don't worry about it. About the quantum discriminator. Yes? I totally lost track. Take a look at Benita Powers. If this we do has could work. I just an interface to control the device, a keyboard button. I understand. And a really potent coolant. What do you have in water? Won't do. Think of something. Okay. Oké, het gesprek stopt automatisch. Bijzonder. Dus dat is het ook niet. Trude had ook niks anders meer, hè? Trude? Hello. Oh, yes. Hey, what can you tell me about your brother? What can you tell me about your brother? He's a drunkard. Dat is nieuw. He's also not the most reliable type of person, if that counts as a feat. As you see, he's just left me here alone with all this work that needs to be done. Can you give me a description? Should you run into him, is that why you are asking? Tall grown, beardy type, red nose, always wearing those yellow rubber boots. Why do you want to know? Yellow rubber boots. I think I may have met him. I found his mortal remains out there in the mire. I'm sorry. Are you sure? My condolences. Oh, Heinz. Poor old Heinz. Rest in peace. Can't say I'm really surprised. Thank you very much. I will inform the inspector immediately. Als ze mij nog wat geven voor mijn informatie. At least he didn't take the long trip for nothing then. Ik wil spullen, Trude. Ik wil spullen. I would like to ask you something. Oh, yes. Nee. Nou. Make yourself... Oké. I can hardly see a thing. Ja, we kunnen echt niet. We moeten je licht geven. Of iets anders bedenken. Hierboven misschien nog. Hier hadden we een muntje voor nodig, die hebben we niet. Generator kunnen we ook niks mee. Die kastjes zijn allemaal dicht. Nee, daar kunnen we niks mee. Die shooting man, nee. Misschien wil iemand een peer. Wie dan? Weet ik veel. Kijk hem gaan, kijk hem gaan. Zag je dat? Ja. Baron? Mr. Tannhauser, good to see you.
The pleasure is all mine. Niks nieuws. I need... Koek hebben we niet meer nodig, hè? Nee. Nee. Kunnen we daar nog een keer op slaan? Maar we hebben al gewonnen. If I keep going, there will be no more prizes left for the rest of the competition. If I keep going... Deze man. Arr. Nee. I think I'm needed elsewhere. Take care. Die emmen. Daar hebben we alleen fluitjes mee. Konden die vogels ook hier naartoe halen? Deed dat nog iets? Nee. Konden ook niet meer apart aanklikken, nee. Hierboven windenergie, nee, niet relevant. We moeten aan het licht weer komen. In dit kastje zit ook die groene gloed op. I wonder what that is. Locked. Mushrooms. Look how they shimmer. Kijk, look how they shimmer. I can't reach them from here. Ik heb niet die hengel weer terugvragen. Nee. I can reach them from here. We hebben die laarzen. We hebben die man gevonden. Poor sod. Stuck in the mud. Literally. En dan kunnen we hier ook niks aanklikken. Kunnen we die vogels ertoe roepen. Something's glowing green. Ja. Something's glowing green. Ik kan er niet mee... Je kan er alleen overheen lopen en tegen praten. Ja. Hey, hier kan ik wel op klikken op dit water. En dan kan ik met laars overheen. Ja. No! That doesn't work at all. It doesn't work at all. Hoezo? Maar wij willen dat. Waarom werkt het niet? Good idea, Hans, but that doesn't work at all. Waarom niet? Want ook, dit is de route naar die mushrooms. Ja. Waarom werkt het niet? Laten we er naar kijken. Better stick to the road. Ja. As Grandma used to say, when lost and dire in the mire, it's best to... I forgot. It was something about the way, though. Moeten we er nog iets bij vinden? We hebben vogels nodig. Good idea, Hans, but that doesn't work at all. Waarom niet? Een aardig goed idee. Nee, die yellow boots. Daar moeten we dan toch iets mee, denk ik. Waarom werkt het niet? Ik dacht, we kunnen met die float hier eroverheen, maar dat was geen ding wat we aan konden klikken. Die hebben we nog wel. En de yellow boots. En de floaty. Die boom. Daar kunnen we ook alleen maar die vogels op afroepen. Daar hebben we niks aan. Zij heeft niks hè, voor ons meer. Nee. Hey, sweet. Good evening. IJsje, nee, het kind is verdwenen. Die hebben we gehad, die hebben we gehad, die hebben we gehad. Hier kunnen we ook vogels op af laten komen, dat doet ook niks.
kunnen er geen vogels meer op af laten komen. Kunnen we hierboven nog iets met vogels doen? Nee, hè? Nee. Ja, alleen opnemen. Wat hadden we nou uit die tv gehaald dan? I still cannot Nee, we believe konden daar niet in omdat we niet de juiste tools hadden. Oh. En we hebben geen nieuwe tools gevonden nu. Klopt. Ja. Toch? Nee, we kunnen geen items gebruiken. We kunnen alleen opnemen. There's a brown tube inside. I can't open it. Ja, ik kan openen met Maybe it's not right your tool. favorite spot after all. Volletje kunnen we nog naar kijken. Please ring bell for service. We only serve small pots of coffee outside the restaurant. Hierboven. Raam. Nee. Hij stopte net toen we de eerste zin zeiden. Kunnen we nog wat anders zeggen? Don't worry about it. Weren't you just about to elucidate the concept of interdimensional traveling to me? See, you humans define yourself as some kind of entity that exists inside this corporeal shell. Kind of a consciousness that is somewhat attached to this bodily mass. Where it stems from and why it's there in the first place is totally abstract to you, right? And these two eyes of yours, they define the center of your cosmos, of your perception. Yet there is so much more. You humans need to understand that there's more to the perception of the universe. It's all there. You are just incapable of seeing it. Distant stars and galaxies. Ja, dit is de Big Bang, dat kennen we wel, meneer. In order to gain a higher understanding of things, the fabric of the universe, to understand the very meaning of your existence, you need to overcome that self-centered view. You have to see the whole picture. Hans, if I could just open your eyes. You make it sound as if everything we did was wrong. Let me put it this way. You have not experienced common people until you have heard it in the original by William Shatner. William Shatner, yeah. So you really are from another dimension, right? I was fleeing. I just stepped through the portal and crashed here. Fleeing from what? Okay. Yeah. Fleeing? There were bad things happening back home. And as soon as I stumbled out of the portal, those really wicked scientists got hold of me. They sure love their tests. You really don't want to mess with them. Nee, die heb ik ook ontmoet. How did you escape? Through the door, when they weren't watching. What were you fleeing from? In your dimension, I mean. Someone blew up our planet. I would rather not talk about it. I think I met them too. I escaped, went undercover, and since then, tried to find a solution to finally get home. Which is where you come into play. This is so incredible. All my calculations, all my predictions. It's going to take years of studies to understand. I always thought parallel universes and different realities were a predictable possibility. But this, I don't even know where to begin. Don't worry, you know it in theory. How did you manage to hide all this time? I made a small fortune playing a card game they fancy here. Doppelkopf. Huh? What? With nines or without? Look at that. Some say this, others say that. That's not really what it's all about, though. The old trumps. I had never given the concept of money much of a thought before. I believed it was a rather crazy idea. But I certainly do know how to play. With that money I went into hiding. Slowly disintegrating, trying to find a way back home. Really? That's it? End of story? All that jazz? The money? The need to get back home? And you just went into hiding? Sort of. Waar is dat geld nou dan? How are you holding... Geef me geld. Hij wil weer geld Can I ask you hebben. something personal? Yes? Oh. Are there more of your kind?
Here? No. Scattered across manifold dimensions? Probably. But there are certainly beings from other dimensions right around us. Right now. The cat, if you ask me. The cat? Waar is hij dan? Never mind. Maar dat hij over die kat begint is misschien wel relevant. What's that gooey stuff? Is that your blood? Oh, my butt. What do you mean? It is the effect. Does it hurt? Yes. Ja. Kunnen we niks mee. Hier is een lamp, daar kunnen we ook niks mee. De kat. Waar is Klaus gebleven? Kunnen we haar nog die laarzen terugbrengen? Truda? Hello, Oh, yes. Nee. Make your... Kunnen we niks met Mobius Palast. Dan kunnen we die vogels. Schiettent kunnen we ook niks mee. Die kan niet. Nou, heeft Klaus nog wat meegemaakt onlangs? Baron? Mr. The pleasure. Are you enjoying the fest? Yes, all these. This is. Ja, er is niks nieuws. Kunnen we niks mee. Hier kunnen we vogels in die emmer gooien. Dat doet ook niks. Ja, hier moeten we overheen, ik kan niet anders. Good idea, Hans, but that doesn't work at all. Waarom beter niet? We kunnen niet die boot nog gebruiken. Als ik die boot gebruik, dan ga ik terug naar It has shore. brought me here. Who knows where else we might go one day. Something's glowing green. Ja, ik heb het door, jongen. Die bomen kunnen we ook niks mee, die kastjes. Ja, daar is natuurlijk wel nog wat mee, maar de vraag is wat? En waarom kan Good het niet? idea, Hans. That doesn't work at all. Ahoy. Oh. Of moeten we onze laarzen nog ruilen met iets? Laarsbehoeftige mensen? Nee, die hebben we niet. Nee. Laarsbehoeftige mensen. Sowieso. Kunnen we niks meer mee. Deze tentje kunnen we niks meer mee. Ik kan mijn raam nog apart aanklikken. It's the window to my room. Oh, nou, dankjewel. Voor deze Nou, dat is informatie. goed om te weten. Ja, je moet een munt in die we niet hebben. De view kan ik opnemen. I've already made it. Oh, daar heb ik al een entry van. Oké. Hier kan ik ook niet in, daar schiet ik niks meer op. Die laarzen. Waarom zijn die laarzen relevant? Ja, waarom is die peer relevant? Dit was een informatieboek en die andere was Paradise. ja, I'll do dus niks computer meer. stuff. Die kluis is dicht, hier ligt niks. No way I'm ever. Nee. Misschien hebben we nu wel die maden nodig. Ja, ik bedenk alles nu. Ja, je weet nooit wanneer je maden nodig hebt. I'm not in the mood for a snack right now. Daarbuiten is nu niks. We kunnen er ook niet meer op klikken, dat kon eerst nog wel. Al die boeken, nee. Ik bedoel, er is een reden dat we hier nu weer heen kunnen. Anders was dat niet. Hier kunnen we ook niet meer op klikken, alleen hier nog.
Maar dan zegt hij dat het ghastly is. Ja. Ghastly. En verder is hier ook niks. Die kamer kunnen we niet meer in. I'm not so sure about that. I'm not... Sanatorium? What a strange place. Ja, hier is echt niks verder. Gastenboek, misschien staat er nog iets nieuws in. A list of patients. De potlood niet oppakken? Nee. I can barely imagine what these... Hier worden we niet wijzer van. Die man hier, heeft hij nog wat? In de troep? Laten we gewoon eens erin kijken, misschien zien we dat iets. Nee, dat hebben we ook al eerder gedaan trouwens. Er is maar één ding om aan te klikken ook. Ja, en die boom is iets aparts. A voluptuous pear tree. Kunnen we wat anders doen? Maar het ziet niet uit wat voor maakt niks uit, nee. Denk het niet. Hoe gaan we over dat water komen als we alleen die laarzen kunnen gebruiken? En niet eens die floatie mogen gebruiken. Het bankje, daar konden we net niet aanklikken. A perfect spot for a bench. Sowieso. We kunnen hem aanklikken, maar het levert ons niks op verder. Want die peer hebben we ook nog steeds op zak. Konden we op, het leek alsof we op die andere stam konden staan. Ja, dat dacht ik ook, maar dat is niet zo. Oh, oké. Hij highlight het touw. Die dingen daar links voor, kunnen we die ook niet aanklikken? Nee, helemaal links. Nee, oké. What's with your squirrel? That's Drowsy. He's me friend. Sleepy fella. Hij heeft anders niks nieuws, hè? Special agent. Crikey. Of course, if you... Er is helemaal niks nieuws. En we kunnen daar niks mee gebruiken. Buiten staat niks. Kunnen we naar buiten kijken? Ook niks mee. Die koelkast. Nee. Die tuba. No way. Contact allergy. It's a bass tuba. We kunnen hier nergens op klikken verder. Ja, dat pakje, maar die doet niks. We hebben nog best wel wat spullen. Ja. Ongebruikt. We hebben alleen geen mensen die ze willen. Nee. Ja, met deze tak. Ik kan er niet op klikken. Dat is gewoon naar beneden gaan, tak. Ja. En dit is die krant. Ja, kijk, hebben we die dingen. Stoelen. Foreign wild picker was temporarily taken into custody. Wild vegetable picking is not a from recently reported in big cities. Nee. Niet relevant. Nee. That's a pretty deep drop. Al het afval. Ja, er moet hier iets gebeuren. Wat zou het anders moeten zijn? Er moet iets zijn met het groene licht of met die mushrooms. Ja, die vogels doen ook niks. Die man die ligt hier. Poor sod.
Kan ik alleen maar een opname van maken Excuse tegen me, sir. praten. Hey, blop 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 blop, hoor je dat? Good idea, Hans, but that doesn't work at all. Waarom niet? Maar deed die blub blub omdat hij terugpraat? Ik denk het. Excuse me, sir. Ja. Excuse me, sir. Nee, dat doet er verder niks met het water. Kastje gesloten hier, ja. Something's glowing green. Waarom wij niet? Glowing green. Daar kan ik niet die laarzen opzetten. Al die muggen doen ook niks. En je kan niet ook het water selecteren aan de andere kant of zo. Nee, alleen dit stuk. Good idea, Hans. Ahoy. Nee, ik kan alleen maar terug. Hier kan ik die floatie op gebruiken, op die boot. It's much too cold to go for a swim Maar right aan de now. andere kant kan ik dat niet. Ja, we hebben ook nog steeds niks met die suikerspinmachine en dat schiettentje gedaan. Paddleboat rental. 1 hour, 1 Deutschmark. Staat ook niks nieuws? Nee, nee, nee. Hey, sweetheart. Good evening. I'll be... Deze kaart is zoals die andere, denk ik. A hiking map of the region. The upper section has been torn off. Kastje kunnen we niks mee, hier kunnen we niks mee. Hades Boat Rental, nee. Kom eens met een ingeving. Opa, nee. We kunnen daar ook echt niks mee. Het enige wat ik kan is handje aanklikken en dan zegt hij dat we geen kinderen zijn. It's a shooting. Ja, maar het kind is weg en we weten niet waarheen. The mere thought of cotton. Oh, dan kun je smerig. Ja, oké. Lampjes, lampjes, dit bord kunnen we niks mee. En daar binnen is het donker. Die tv, daar kunnen we ook niks anders mee. Lainey's left her favorite spot after all. Klok ook niet, ziet maar even koorden. Deze lamp kunnen we ook niet op die deur richten. Van binnenuit ook niet, denk ik. I can hardly see a thing. Nee, ik kan ook nergens anders op klikken dan op de uitgang. We hebben ook nog een potje. Een leeg potje. Maar dat kunnen we niet gebruiken op die goo. Nee. Please ring bell. We only... Ik wil gewoon een makkelijk lampje ergens vandaan halen. Het is vast weer zoiets wat je dan over het hoofd ziet. Ja, maar waar hebben we überhaupt lampen gezien? Ja, hier, die kerstverlichting allemaal. Nou, dan kunnen we met de vogels alleen maar hier naartoe halen. Nu hebben we die vogels op de schiettent. Kunnen we dan de schiettent gebruiken, als de vogels erop zitten? Out of competition. It's a shooting gallery. Out of competition. Negatief, daarom doet hij niks. I just need a moment to... Organization of temperature.
kunnen we niet op klikken. Die vogels kunnen we niet op klikken. Dit tentje wel, maar daar kunnen we niks mee. Deze ook sterkste man. Ja, met die vitaminepillen. Dat doet hij niet nog een keer. Die emmer. This bucket seems to have been hung here for purely decorative reasons. En ook dat met die vogel. Tuinslang kunnen we niet aanklikken. Deze ramen ook niet. Wat missen we? Al die vogels vliegen daar. Waar zijn... Nee, we zijn overal geweest. En waarom kunnen we in dit gebiedje niet die floatie gebruiken met dat ding? Waarom kunnen we überhaupt niet gewoon die laars aantrekken? Dat is ook gewoon dom. Ja. Je verzint zoiets. Mushrooms. Look how they shimmer. Ja. Ja. Het licht kunnen we niks mee. Poor sod. Good idea, Hans, but that doesn't work at all. Waarom niet? Het is Heinz ook niet gelukt. It has brought me here. Ahoy. Het enige wat ik kan is dit. Dus er gaat ergens iets mis. Toch in onze kamer dan, denk ik. Ja, ik weet het niet, joh. Er brandde een keer licht. Hier, was er dat? Ja, dat was al. Potje, een peer. Laarzen. A hyperlogic couplet. Ja, wat al die dingen. Hé, die dingen hebben we nog niet aangeklikt, of wel? That's a prototype of the Valentine. A gift from a friend. Flesjes, dingen, kleed. Al die apparaten, machines. 2 potjes links, die kunnen allemaal niks mee. I don't even know where to begin. Don't worry. Now. Project then that the this is fine. It's the orgone color. Die goo, dat... Ja. De ramen, kijken van de buiten. Ja. Hoe gaan we dit doen? Ik heb ook het idee dat het iets met die kastjes is die we open moeten maken, maar ik weet niet waarmee. Toen hebben we net die rusty key gevonden. Something funny about that clock. There's something funny about that clock. Ja, wat dan? Ik kan niks anders dan naar die klok kijken. A dim oil painting shows some of... Hebben we ook al gezien. Kastje kunnen niks meer, zij heeft geen gereedschap voor ons, hè? Nee. Would you... Never mind. Oh. Does that up if you up? Ah. Nee, dat is ook niks nieuws. Hier hebben we sowieso al met iedereen gepraat, dat is het niet. Ja, met iedereen gepraat hebben we zo overal. We kunnen ook geen ijs kopen, want het kind is weg. Nee. Daar kunnen we ook niks mee. I'm not going to use this thing again. I have to insert a coin first. Nee, die hebben we niet. Bank, dingen. Beneden, bij die bushalte.
Helemaal aan het begin. Maar daar zijn we het minste geweest. Dan kom je bij die boom weer, hè? Ja. Ja, we kunnen kijken. Of, nee. Naar de bushalte. Want we hebben die hengel ook niet meer. It's much too cold to go for a swim right now. Kunnen we iets met die lamp? Hier kunnen we nog vogels naartoe halen. Misschien dat die vrouw er dan gek van wordt. En die bordjes hebben we allemaal gelezen. The streetlight is flickering unsteadily. Typical case of light pollution. Ja. Hey. Lamp. Oh. Is die uit? Dat zijn vuurvliegjes. Die gaan we van in een potje. Oh. En die geven licht. Hey. Oh. Wat vergezocht. Een kapotte lamp pakken wij aan op deze manier. Echt vergezocht. Ik ben benieuwd. Voor wat kunnen zien. Ja, en wat het oplevert vooral. Ja. Misschien zit het kind daar wel in. I can hardly see a thing. Kijk. Oh. Light the way, my friends. No. Oh, een wenteltrap. Dit is een beetje ominous, deze trap. Ja. Hoe dan? Dat is ook moeilijk te navigeren. Ja, snap ik. Wat staat hier? Truberbrook's finest dry yeast. Oké. Gist. Wat we daar nou Truber weer lager mee? pills and beer. Oh, het is een bierbrouwerij. Around the world. Malt. Het is een brouwerij. Een deksel. Altijd handig. Een grote bierapparaat. How am I to synthesize alcohol with this? En waarom? En? Briefje? Meer is hier niet. Wat? Briefje. Links op de paal. It's a recipe for Bolton Schuss. Fruit. Malt, yeast. Let's see. Page of Slumbermore. Dat zijn die paddenstoelen. Add yeast. Ja. Season with a pinch of slumber morale. Dead simple. Maar dan moeten we die paddenstoelen vinden. Ja. Fire making first. I need to find a way to ignite the gas. Daar hebben we ook niks voor. Maar we hebben wel een putdeksel. Of een garbage can deksel. Misschien kunnen we die gebruiken om over het water heen te springen. Dat is ook ver gezocht, maar we weten nu dat het best wel ver gezocht kan zijn. Dat is het enige wat we hebben wat niet met het bier te maken heeft, toch? Gist, putdeksel. Nou ja, het is het proberen waard. Je zouden anders nog behoefte hebben aan een putdeksel. Kijk. Good idea, Hans, but that doesn't work at all. Oh, dat doesn't work at all. Anticlimax. Oh, wat slecht dit. Beetje hoop geven. Stel dat je oplichters. Misschien moeten we een combinatie vinden van 3 dingen.
Die we hierop moeten gebruiken. Dus we hebben die dingen, een putdeksel en nog iets. Want wat hebben we nog meer nieuw gevonden? Niks. Het enige wat we nog niet gebruikt hebben is die floaty. Dit zijn ingrediënten voor het bier, denk ik. Ja. En die laarzen en de putdeksel. Die floaty is nog ergens relevant voor. Een putdeksel. Kunnen we daarmee? We moeten in die kelder nog iets doen, denk ik. Misschien is er nog onderweg nog iets. Putdeksel is ook niet de juiste tool om een televisie mee open te maken, denk ik. Ik denk het niet. I can hardly see a thing. Light the way, my friends. Hier zien we verder ook niks omheen. Op die muren bedoel ik, kunnen we ook niks aantikken. Flesje kunnen we niet pakken, dat tonnetje. Wat doet dat tonnetje zelf? Truberbrook Pils and Beer. Oké. Hier zijn we geweest. Oh, hier helemaal rechts zijn we niet geweest. Hier is niks, lijkt het. Ik kan nog meedoen. Dit is het kraantje voor het vuur. I need to find a way to ignite the gas. En dat ding loopt hier naartoe. Ik kan daar niet heen. Fire making first. Ja. Dan. Misschien heeft Trude een aansteker voor ons. Misschien wel. Een groot schild. Misschien heeft Trude een aansteker. Het lijkt me sterk. Trude? Hello, Prof. Oh, yes. Got a light. Got a light? Sure thing. Here you go. Lekker move. Ah, never mind. I'll be leaving then. Make yourself at home, Mr. Tenhauser. Maar dan missen we alsnog die paddenstoelen. I know. Maar we hebben weer iets. I can hardly see a thing. Light the way, my friends. Ja, dan hebben we nog meer plaatsen waar we iets met het vuur zouden kunnen. Ik denk het niet. Eerst fruit. Dan, wat was het? Weet je niet meer. It's a recipe for Boltzenschus top secret fruit and fancies that. Andere is. This looks promising. Only one more ingredient. Ja, die heb ik niet. If only I had slumber morels like they mentioned in the recipe. If only I had slumber morels like they mentioned in the recipe. Nou, misschien is er nu iets veranderd. Waardoor we opeens wel bij de paddenstoelen kunnen komen. We opgelicht worden. Want een aansteker gaat ons daarbij helpen. Ik heb geen idee. Misschien Je weet het kunnen we nog iets randoms in de fik steken.
Nee. Hoe dan? Fluitje recording. Ahoy. Misschien hebben we wel het bier nodig, omdat hij ook natuurlijk met dat bier daarin is gelopen. Ja, dat denk ik wel, ja. Een aansteker. Wat kunnen we met een aansteker? Dit is in elk geval de plek met de meeste spullen. Nu hierboven nog iets met een aansteker. Een aansteker. Wat doen we ermee? Bankje, kun je niet in de fik steken, krant ook niet. Bakje, nee. Koelkast, nee. Stond er op dat briefje? Keep out. A shopping list. Rations, canned meals, tinfoil, magazines. Waarom magazines? Special Agent Han. Nee, dat allemaal... I think... Er is niks nieuws, er is niks nieuws. Ik kan ook niks mee. Stroom, nee. Morels, ja, hoe gaan we daar komen? En waarom durft hij daar niet te lopen? En we kunnen hier niks los selecteren om op te rapen. Ja, er ligt hier niks tussen deze shit. Wat we nog... No advertising. Nee, dus één. Oh ja, wel, hier zit nog een deksel. Oh mijn god. Je bent geniaal. Nu kunnen we natuurlijk overspringen van deksel naar deksel. Dat ligt weer te voor de hand. Jij bent geniaal. Lekker. Kijk eens, het. I can probably walk on water with this. Geniaal. Kijk, hij maakt die schoenen op die deksels. Gelukkig niet ver gezocht. Marjolein, jij bent tandtoeslim. Dat jij hebt bedacht om... Slim momentje. Ja, serieus. Misschien ligt er een losse item in de troep. Echt? Ja, dat dacht ik de hele tijd al. Waarom zeg je het dan niet de hele tijd? Ja, weet het niet. Maar dat maakt niet uit. Je hebt het gezegd en we zijn verder. Truberbrook seems to be no exception, where people have been secretly worshipping the slumber morel. En nu kunnen we dat bier maken. En wat we daar dan vervolgens mee opschieten, weet ik ook niet. Ik ook niet. Kunnen we nog steeds niet meer groen worden? Jongen. Maar we moesten groen worden om die vitamine te krijgen. Ja, dat is waar, ja. Stapje voor stapje. Stapje voor stapje. We gaan bier maken. We gaan zeker bier maken. We gaan zeker bier maken. I can hardly see a thing. Ja, dat weet ik. Light the way, my friends. Slumber morel. Lekker man. Yikes. En nu? Komt iets hier in de... Oh, dit is een fles gelijk ook al. Oh, praktisch. I'm going to take a sample. For science.
Ga. Oh. The soul travels, but eventually enters the flesh again. Oh. Liggen voor pampers in het bushokje. Oké. Echt een boot daar. Ja, die lag er in chapter 1 ook. Oh, echt? Ja. Maar in chapter... daar hebben we die kat in gevangen. Oh ja. Zijn we nu terug in de tijd gegaan? Nee, hij is nou gewoon een kater. Hier. Wasn't I carrying gadgets in my pockets earlier? We zijn terug in de tijd gegaan. What the? Oh. What? Wow. Wat? Ik ben in de war. God bless, what's this? Did you ever see the likes of it? What's going on? Where are you heading? No time to lose. Don't you see the cold front? I have to go to the weather station. There's a weather station here? Well, yes. Don't be silly. Ze gaat die deur openen op die berg. What was that? Oh. Oh. Roos. Dit is het raar, jongen. Dit is bijzonder. Oh. Dit lijkt weer normaal. Ja. Ik denk dat dit de weather station is, want er is zo'n weather vane. Oh. Oké. Maar we kunnen hier niet naar binnen. Hm. Locked. Is onze hele inventory leeg? Nee, we hebben alles. Nee. Cool gadgets had hij het over, maar die hebben we niet. Ja. Maar we hebben wel die drank. Wie kunnen we blij maken met drank? We kunnen Trude vertellen dat we drank hebben gemaakt. Of die halfdode man. Trude? Hello, professor. Welke halfdode man? Oh yeah. Die in je bed ligt. Nee. Hm. Nee. Nee, die artiest heeft drank nodig. Ja. Ja, lekker. Kijk. This one is on you, boys. Oh, exactly what I need. Kijk. Thanks. Enjoy the show. Nu gebeurt er iets. Mm. The crowd gathers. The show begins. Oh, dat gaat snel. End of the world or not, I can't miss this gig. Ja, dat is een kind weer. Iedereen is hier. We gaan een liedje maken. Daar rechtsbovenop zit die bewaker van die... Ja. Gretchen staat er ook, in de nis. Ja. Volgens mij, alle karakters die nu in beeld staan, hebben we gezien, behalve die vrouw links. Welke vrouw links? Helemaal links. Jawel, dat is die vrouw die bij de raffle stond, volgens mij. Is dat zo? Oh ja, ja. Volgens mij wel, ja. Oké. Oké. Nou, zeg maar. De eerste. Your world today is command.
Het is me nog niet helemaal duidelijk wat dit nu toevoegt aan de game. Zeg het maar. Is sowieso gitaar solo. Oké. Er komt kerstverlichting uit de lucht. Dat is ook wel opvallend. Vind je niet? Like en comment als er ook kerstverlichting uit je lucht komt vallen. Uit je lucht. Want mensen hebben hun eigen lucht. Laat me. Ik ken wel mensen die hun eigen lucht hebben. Maar mijn associatie daarbij is niet per se kerstverlichting. Niet. Die man flext weer even. Met een kind op zijn nek. Dat doet hij al de hele tijd terwijl we hier staan. Heb je dat niet gezien? Nee. Oké. Sorry. Er komt geen einde aan, joh. Nee, het is verschrikkelijk. Ik kan gewoon die band aanklikken. Ik kan alleen kijken. Vuurwerk? Als ik klik komt het vuurwerk. Oh, echt? Cool. The band. They're still playing their sad song. Wacht hoor, dat doe ik. Gaat goed. Wat moet ik doen? Dat weet ik niet wat is. Mijn muisspeltje verdwijnt. En nu? Oh, het is afgelopen. Oh, Thank God. prijs de heer. Hey. Hij heeft zijn accordeon laten liggen. Nou, daar hebben we dan. Altijd handig. They won't be needing this anymore. En wat kunnen wij met een accordeon? Perfect. An important component of the quantum scrutineer. Oh. Daar was ik even me niet meer van bewust. Dat we dat ook nog aan het doen waren. Huh? Dan kunnen we dat dan ergens instoppen of zo? Ja, we moeten in het apparaat stoppen, maar we moeten nog die televisie kapot maken. Oh ja. Met de right There's tool. a brown tube inside. I can't. Ik denk dat we op de een of andere manier die loden beken moeten omsmelten en er een tool van moeten maken. En we hebben nu een aansteker of hebben we die niet meer? Nee, we kunnen geen inventory dingen combineren. Maar we hebben wel een aansteker, dus we kunnen iets aansteken. De aansteker is verdwenen. Nee, is weg. Damn it. Oké. Stroomkabels, nee. Kunnen we nog even terug naar het sneeuwgebied? Als dat nog werkt. Ja. Die vrouw stond hier ook, hè? Ja. Nee, alles is weer normaal. Dit is gek. Die rare lamp is weer aan het branden.
Die kan elke keer. Oké. Ja. Kunnen we met die boot nog ergens anders heen nu? It's much too cold. Die floot hier alleen. En die vrouw ging een weather station openen. Is de weather station niet die sanatorium? Is dat niet de weather station geworden? Hé, daarboven! Ah, nieuwe locatie. Ah. Kijk eens. Lekker. There is no bad weather, only the wrong clothes. Dat is een goede quote. There is no bad weather, only the wrong clothes. On top of the Klumpen, apparently the highest elevation within the surrounding low mountain range. If you wanted to, you could describe the clothes that I'm wearing as perfectly unfit for the current weather conditions. After a short walk, I have reached the local weather station. Ja, die blijkbaar bestaat. Hier is een schep, die kunnen we meenemen. Altijd handig. Precies. Laten we die even in onze broekzak steken. Nee, we zijn natuurlijk niet sterk. Wil niet. Frozen stuck. Maar we zijn sterker als we pillen nemen. Kijk, hoe. Hoppatee. Leuk. Hoppatee. We zijn sterk als we pillen nemen. Die ballon kunnen we alleen maar naar kijken. It's merely a conventional weather balloon, not a flying saucer. Hier zitten nog dingen in de grond. Er kunnen niks meer. Die chickie staat daar nog. Kunnen hier een opname van maken. In Truberbrook, up on the Klumpen top, the art of meteorology is in full Die swing. berg heet Klumpen. The current microclimatic developments in this area Goeie naam, de Klumpen. Maar we kunnen daar niet in. Laten we eens praten met de chickie dan. Die ladder kunnen we wel op. Hier is nog een kraan of iets. It's a tank, most likely full of helium. Ja, we moeten natuurlijk met die ballon iets doen. Even praten met dit meisje. Hello? Good morning. I didn't see you at all. Please excuse the frosty welcome. Madonna Lübke. I'm with the Meteorological Society. Tannhauser. My pleasure. What's up? So what are you doing here? I'm on sorry, ik dacht ik begin gewoon bovenaan. So anything interesting about the weather? Well, actually I'm in Truberbrook because the weather here is so inconspicuous. Quite your statistical average weather, if you will. But this afternoon I was thunderstruck. The ordinariness has disappeared. I was thunderstruck. And now the ice is cracking under your feet? Exactly. And I'm in a haze how that's even possible. It's dawning on me what you're trying to say. Dawning, hazehol, slowly thawing. Ah, ik heb hem door, So what's the weather up to these days? Just look, the weather's gone completely mad. I just can't make any sense of it. How did that go again? When thunder in September rumbles? Ik heb geen idee. Winter comes, the North Wall crumbles. Game of Thrones, hè? Come on, that's ridiculous. Yeah. Winter comes, the North Wall. What about, September winds, believe me now? We'll make creative cows go meow. We'll make creative cows go meow? No. Come on. You seem a bit clouded. Clouded. For how long have you been out here? In Truberbrook, you mean? The project is running for 6 months now. Okay. So what are you... But this... And now the ice... So what are you doing? We kunnen niet eens zelf eind maken. I'll be... Kunnen we hier naar boven? I prefer to remain on solid ground in this kind of weather. Nee. Watje. Die ballon kunnen we niks mee. Dit ding kunnen we niks mee. Maar dan kunnen we hier verder dus niks. Ik denk daaronder, het is één ding. Ja, die schep hebben we gevonden.
Oh ja. Wat kunnen we met een schep? Waar kunnen we iets met een schep? Kunnen die man uitgraven, dat lijkt. Die dinosaurusbotten kunnen we uitgraven misschien. Ja. Ik weet niet waar de uitgang is. Oh, hier helemaal rechts. Nee. Kunnen we die dingen kapot slaan met een schep? Nee. Kunnen die man met een schep? Nee. Kunnen we dit gat graven met een schep waar het groene licht uitkomt? Ja. Ja, lekker. Let's get down to business. Let's get down to business. Wat zou er liggen, denk je? Ik weet. Iets alien-achtigs, denk ik. Een space rock from outer space. Een space rock from outer space. Nou, komt heel erg in de buurt, toch? Hé, kan ik die beker doen? Dan gaan we dat doen. Come on, be a good boy. Kunnen we natuurlijk niet met onze handen oppakken. Perfect. Another component for the quantum dit is al een discriminator. component. Lekker. Met als gevolg dat we alsnog geen tool hebben. Voor de televisie. Nee. Die accordeon is een component. Dit is een component. Ja. Dit kan nog steeds niet open. Locked. Hebben we die schep nog gehouden? Ja. Paddenstoelen zijn allemaal verdwenen. Ahoy. De weather station is nieuw. Maar waarom durft hij die trap niet op? Moet hij een winterjas hebben of zo? Het was te koud, zei hij. Ja. Ja. Of hij bleef liever op solid ground. Die schep is nieuw. Ja. Bier in de stad. En die weather station is de enige nieuwe locatie. Ik kan ook kijken naar die toren. Gewoon kijken wat ik zie. Het ding wat onder die ballon hangt is niet los van die ballon. Nee. The tower hosts an impressive array of measuring devices. Die ladder kan ik niet naar kijken. I prefer to remain on solid ground in this kind of weather. This kind of weather. It's merely a conventional weather balloon, not a flying saucer. Dit kunnen we niet apart aanklikken. Hier komen 2 dingen uit de grond. Kunnen we ook niks mee. Er komen 3 dingen uit de grond. Het kraantje kunnen we ook niet apart aanklikken. Dus hij heeft verder ook niks te melden, toch? Hello? Nee. Oh. Het huisje kunnen we opnemen en naar kijken. Hebben we alweer al gedaan. Nee. Dan is die schep het enige nieuwe wat we hebben. Hier hebben we alles al gedaan. Behalve die Kunnen we nu al iets met die components doen? Kunnen we even kijken. Die moeten hier in, die components. Ja. That should work. Neat. That's a good start, isn't it? We gaan er zo'n ding van maken. Een keytar. Gretchen has an idea. Hey. Dat is nieuw. Ja. Wow. Another pinch of calcium. Wat? Elke keer als wij wat doen, dan gebeurt daar iets. En deze hebben we ook. Ooh, yes. I'll try with this one. We're halfway through. Only 2 pieces and counting. Kijk, gebeurt er weer wat bij Gretchen. Kijk. Dit is gewoon om ons bang te maken. Dat is niet onder de indruk. Core temperature een beetje onder de indruk. 15 million degrees Fahrenheit. 15 million degrees.
Dus vrijheid. Want we moeten nog koelen. Komt hier wel een licht uit. Kunnen we daar iets mee? Nee. I don't even know where to begin. Don't worry. Ja, de theory. Koelen moeten we ook nog, ja, inderdaad. We kunnen op die poster zien dat we 2 dingen hebben afgevinkt. Ja. Ja. Dus we moeten nog koelen en we moeten nog die televisie uit elkaar halen. En we hebben nog die loopdingen, die schep, die lichten. We hebben nog die floatie. Oh, die float... Nee. Ik wou die floatie op die heliumtank gooien, maar ik kon geen items gebruiken op de heliumtank. The right tool. Die hebben we niet. There's a brown tube inside. I can't open it without the right tool. Hoe komen we aan de right tool? Misschien heeft deze chickie nog wat. Truda? Hello, professor. Oh yes. Nee. Make it. Het enige wat er nieuw is de schep. En die hele weather station. Kunnen de mensen nu nog bevragen over het optreden? Baron? Nee. I need to... Nee. If I may ask, why did you become... I asked this, well, so natural. This is... Walk. I think... Nee, dit is allemaal niet nieuw. Misschien kan de Tinfoil Man ons iets vertellen over veranderende weersomstandigheden. Hij heeft daar vast ideeën over. Dat geloof ik. Special Agent... Nee, dit is allemaal wat we al hadden. I think if... Hier kunnen we niks mee. Die squirrel kunnen we ook alleen maar naar kijken. Squirrel. De lamp naar buiten, die ding, die koelkast. Nee. Kunnen we alleen maar naar kijken. Boo. Heb je nog een wijze ingeving? Momenteel niet. Kunnen we ook geen vogels naar die weather station halen? Kunnen we hier nog iets doen? Nee, hè? Nee, we hebben het gastenboek. Nee. Wat is dit? Oh, dat is die boom. Nee, dit ding hebben we uitgegraven. Hier is nu ook geen licht meer. Die kastjes moeten nog open op een of andere manier. I wonder what that is. Ja. Omdat het ook overal is natuurlijk. Ja, daar is ongetwijfeld iets mee. Ahoy. Ze hebben hier die heliumtank. Ja. De velf kunnen we niet apart vullen. Wat wilde ik vullen met helium? Die floatie. Oh, ja. Kunnen we allemaal niks mee.
Misschien is er iets nieuws in die bierkelder gekomen nadat Ja, wij... dat zou ik ook zeggen. Nadat wij gek hebben gedaan. Wou je dat ook al zeggen? Ja. Je zit er ook vol goede ideeën. I can hardly see a thing. Light the way, my friends. Nee, ik kan er ook niet meer op klikken. Waar zou jij gaan liggen als jij de tools van Truberbrook pills and beer. En met een tool. Tool van de televisie, maar ik wil een mechanic ergens vinden. Ja, ik zou zeggen, hebben ze. Ja. Een gereedschapskistje. Maar daar kunnen we niks mee. Deze dingen kunnen we ook niks mee. A couple of self-sealing stem bolts. Dit waren tools. Interphasic coil spanner. Quantum. Scissors, die kunnen we niet meenemen. Interphasic coils. Dat hoort allemaal bij elkaar. That's the toolbox I've borrowed from Truda. Ja, die wil ik pakken. A cosmic slipstream capacitator. Ja. Kan die ook niet verder naar links lopen? Nee, dat is, misschien kunnen we niet bij die toolbox iets ervoor moeten zetten. Een krukje. Kan ook niet. Any bright ideas? How are you? Hold on. Nee. About the... Yes? I totally... Take a look at these. We need a power source. This meteorite shard should be sufficient. Very good. Okay. This meat... We do need a particle. Has to be small enough. A brown tube, maybe? Could work. I just have... An interface to control the device. I think this accordion will do the trick. Does it hit it? And a really potent... What do you have in mind? Water won't. Okay. Coolant. Ja, waar zouden we coolant kunnen vinden? Ja, daarboven in die sneeuwwereld. Dat helium zou coolant kunnen zijn. Maar dat moeten we ergens instoppen. Out of comp. It's a... The mere thought of cotton. Cotton candy is gross. Daar heb ik ook niks aan. Hier ligt niks. Hier kunnen we niet nog zo'n kool I think I have pakken. enough. If I keep... Van de olie, die emmer was alleen maar decoratief, die vogels. Kunnen die vogels nog hierboven ergens komen? Volgens mij ook niet, hè? Nee. Wat zei die over die weather station? Now this looks cozy. Ja. Dat is alles. Dit is cozy. Die schep hebben we gebruikt. Pardon me, is that helium in your tank by any chance? Exactly. To fill the weather balloons. Oké, nu kan ik er iets mee. Oh, we moesten er gewoon naar vragen. Oplichters. Hey, please don't steal my helium. Okay. Hey, toch wel. Please don't steal my helium. Nu moeten we haar afleiden op enige manier. I prefer to remain... Hoe gaan we dat doen? Hello? Good morning. Hey. I don't want to rain on your parade, but could I sponge some helium off of you? Well, helium is extremely valuable, especially up here. What exactly are you up to? I want to use it as a coolant. As a coolant? Ah.
that would not work at all. You would need to lower its temperature until it becomes liquid. I think it'll work out all right. Believe me, I know what I'm talking about. After all, I am a physicist. So, could you spare some of your gaseous helium? I can provide you with some of my helium if Natuurlijk. you do me a favor in return. Would you mind venturing down to the village and send a telegram to the headquarters? I can't leave here right now, by no means. No one is going to believe me ever. I'm sitting here, year after year, nothing happens. And then, suddenly, there's a flash. Aurora Borealis in Truberbrook. Ja, gewoon doen. In the name of academic merit, I have to help you. Oh, thank you so much. The guest house down in the village has a telegraph. De gas towers. Dit is relevant, denk ik. Ik denk het. Maar we moeten tot nu toe nog helemaal niks handmatig invoeren, dus dat hoeft nu ook niet. Thanks a bunch, Mr. Tannhauser. Mr. Tannhauser, thank you. Waar was het ding, zei ze? De gas tower? Ja, waarschijnlijk kunnen we nu weer op die map ergens anders heen. Of niet? Wat is de gas tower überhaupt? Ja, dat weet ik veel. Dit? Nee. De gas tower. Laten we Trude vragen, die weet alles. Trude? Hello, Prophet. I'd like to dispatch a telegram on behalf of the meteorologist on the mountaintop to the Meteorologic Society. Oh yes, of course. Shoot. Well. Ja, godver. Oh, fuck my life. 07187 72787 22608 0. Ik doe gewoon alles de eerste. 8, 6, maar dat zal wel niet goed zijn. 17904. Kijk zo wel of we het nog terug kunnen zien. 65472. No. 04103. Oh, that didn't take long for an answer. It says it can't make sense of my measurements. Nee. Guess I haven't remembered that code correctly. Nou, kijk er nog eens een keer naar, vriend. Trude, I'll be back soon. Niet terug natuurlijk. Oh, nee toch. Zeker wel. Geef codes. Hello? Could you repeat the message, please? Of course. Oké. We missen dus een deel. Ja, zover was ik ook. Station number staat op het ding, volgens mij. Ik ben aan het schrijven. Ik heb een foto gemaakt, want ik ben lui. We missen time, station number. En mijn station number staat op het huisje. Welk huisje? Thanks a bunch, Als je naar rechts loopt, staat een nummer op het huisje. Mr. Tannhauser. 10433. Welke van de blanks was station nummer? De tweede, hè? Ja. En die 10 die ervoor staat, hoort die erbij? Ik heb geen idee. En de klok staat op die grandfather klok. Oh, wacht. Even kijken hoor. Country 10. Misschien is dat die 1-0 en dan is 433 station number. Dat was mijn vraag, inderdaad. Ja.
Nou, dat die klok staat hoe laat het is. Ja. 3. Nee, 2. Ik kan het niet zien. 10:12. Ja, dat is ook goed. Maar goed. Wil je een poging wagen? Ja. Truda? Hello, Professor. I'd like to dispatch a telegram on behalf of the meteorologist. Oh yes, of course. Shoot. Even kijken. Het moet de tweede zijn, want ja. 07 het eindigt op een 4. Ja. Denk ik. Ja. Nee, logisch. 07204. Dan 10433, ja. Ja. 10433. 22608. Ja. 2 lekker. 608 40018. 400 18109. 1810030 0 lekker. 0 0 04103 0 4 103. Oh, that didn't take long for an answer. Let me read it to you. Data inconclusive. Stop. Please verify all data. Stop. What? Sensational. Stop. Thank you, Truda. I will deliver the message at once. Oké. Nou, dan doen we dat maar, hè. Wij hebben wijsheden voor jou, mevrouw. Hello? Good. Here's the answer from the headquarters. Data inconclusive. Stop. Please verify all the data. Stop. Sensation? Stop. A sensation. Did you hear that? That is quite a sensation. Just one more thing, and you can have as much helium as you want. Here. Grab the screwdriver, check all the stations, all 3 of them, and get me the measurings. Lekker. Please, I En can't met de leave screwdriver by moeten we die means. 3 stations openmaken, die kastjes. Ja, lekker. One by the village, Ja. one in the village, near the lookout, Oh, nou komen we and the ergens. third is far out in the swamps. Ik heb er hoop. Thanks a bunch, Mr. Ik heb mijn naam vergeten. Yep. Nu komen we ergens. In de swamp. Openmaken. I bet she doesn't come out here on a regular basis. Nee, dat lijkt mij ook niet. Let's see. Wind direction, wind speed, precipitation. Temperature? Air pressure? Relative humidity? 2 more weather stations to check on. Oké, hij heeft dat gewoon onthouden blijkbaar. Eentje stond bij de pier. En die andere weet ik eigenlijk niet meer waar die stond. Oh, daar bovenop. Ja. Ja. Vanaf chapter 1 al, hè, die kastjes. Vragen we ons al af waar ze voor zijn. Ja. Wind direction, wind speed, precipitation. Temperature? Air pressure? Relative humidity? Hygrometers aren't supposed to be so close to open waters. Dat weet hij dan Weather weer. station left to check on. Even kijken of we gelijk de televisie open kunnen maken als we toch hier zijn. Ja joh. Multitasken. Kijk. Perfect. Another component for the quantum discriminator. Lekker, lekker, Hoppatee. lekker. Lekker, lekker. Even kijken, het laatste kastje was daarboven. Let's see. Wind direction,
Wind speed, precipitation. It's pretty windy up here. Temperature? Air pressure? Relative humidity? Oké. Got it. That's all I need. Nou, dan gaan we weer terug naar die chickie. Dan gaan we weer terug naar die chickie. Dan gaan we die helium meenemen en dan hebben we alle components. Precies. Hello? Good morning. I think I've got your measurings. Oh, that's incredible. Can you smell the Nobel Prize? Nobelprijs? I've got to take a closer look. Zo gaat weg. Wajo. Oh, yes. Keep the helium. Take as much as you want. Oké. Een bijzondere constructie. Now it's filled with gas. Kapot mooi. Perfect. That's the last component of the... Met dat ding om ons heen weglopen. Ja, leuk. Wat een baas. Kijk hem staan. Kijk hem staan. Jongen. Niemand vraagt ook iets. Nee. Great idea. That's it. Almost there. One piece to go. Krijgen we weer een filmpje natuurlijk. Ja. Time is running out. Het wordt spannend gemaakt. Synchronized tachyon impulses. Yes. Check. Nou, het laatste onderdeel erin. Thanks. Perfect. That's it. Hans, we got it. The quantum discriminator. Lekker. Dat is een slimme. Gretchen is nearly there. The world will collapse. Nou, zo voel ik me ook wel. Het zou wel een anticlimax zijn. Matrix check. It's working. Zij is wel slim. Chapter 5. We leven nog. Exit Planet Earth? Wat? Bevalling. Exit Planet Earth? This place. Nou, we zijn weer in de void. Hello? Hands. Alle hands aan dek. Where? Blijf lopen. Lazarus! Don't leave me. Is die gek en die dokter? Mr. Space Pilot. Hey, die hike. We have to hurry. Die meisje. 10 houses are this way. Can you see the real world now? Wajo. Dat is het logo van die club. Remember the spruce cones. Is dat relevant? Barbarossa? I only constructed him to oversee the station when I'm out for dinner. Oké. Welcome to the rabbit hole, Mr. Tannhauser. Welcome to the rabbit hole. Nou, dankjewel. Meneer de gekke conspiratieman. What was that? Oh, we zijn weer terug. Ja. En we kunnen gelijk lopen. Nou, dan hebben we daarmee chapter 4 afgerond. Transdimensional Homesick Blues. En nou, het was inderdaad wel flinke blues. Maar het is ons gelukt. 2 uur en 40 minuten. Jeetje. On de jus. Maar we hebben nog 1 chapter te gaan. En die gaan jullie zien in de volgende video. Ja. Die niet opgenomen wordt om 1 uur 's nachts, kan ik jullie verzekeren. Niet, hè? Nee. Nee. Dus we hopen jullie dan weer te zien. Bedankt voor het kijken. En tot dan. Jo. Joejoe.